Hallo Sinterklaas. Ja, u zult wel denken, wat is dat nu weer? Maar dat kan mij geen reet schelen. Dag mem, ik wil even een film gaan maken dat hem lekker aan het snurken weer. Wie mem wil wekker? Maar mem slipt, hoe kan men dan snurken als men wekker is?